Hoi, vandaag de cirkeltool. Je vindt die onder het icoontje. Via het menu Draw, Shapes, Circle. Of via de sneltoets C. En als ik die intyp, verandert het icoontje in de cirkeltool. Deze tool werkt ook weer het beste in stapjes. En met de eerste klik bepaal je het centrum van de cirkel. Dus klik en laat de linkermuisknop los. Beweeg de muis nu in een richting. Het beste is als je langs een bekende as beweegt. De tweede klik bepaalt de radius, oftewel de helft van de diameter van de cirkel. Klik. Er wordt nu een omtrek getekend en een vlak daarin. Zolang je nog niet iets anders hebt gedaan, kun je die radius veranderen. Ik typ bijvoorbeeld 1,5 in en klik op Enter. Of 1,9, Enter. Ook kun je nog het aantal segmentjes veranderen. Standaard staat die op 24 lijntjes voor een hele cirkel. Maar als ik 48S intyp, gevolgd door Enter, dan zul je zien dat de cirkel iets gladder wordt. Een andere manier om het aantal segmentjes of zelfs de diameter te veranderen is via het Entity Info paneel. Hier kun je het aantal segmentjes veranderen zolang de cirkel nog niet verbonden is met andere geometrie. Stel je hebt er al een cilinder van gemaakt, dan zul je zien dat je die omtrek of cirkel niet meer kunt veranderen voor het aantal segmentjes. Dat zal je dus van tevoren moeten bepalen. Wel kun je nog de diameter veranderen. Dat kan ook met de Move tool. Sleep die naar binnen of naar buiten. Als je de cirkel omtrek zelf selecteert, kun je die ook in één keer verplaatsen. Nu zul je zien dat je niet meer het aantal segmentjes kan veranderen, maar nog wel de diameter. Hoe je een bol tekent. Je doet dit eigenlijk met behulp van twee cirkels. Ik activeer de cirkeltool. Klik voor het eerste punt. Klik voor het tweede punt. Ik zweef over het centrum van die eerste cirkel en ga daarbij omhoog. Ik typ nu de linker pijltoets in, zodat ik in het groene vlak teken. Klik voor het centrum. Beweeg de muis naar rechts op de rode as. En klik nog een keer. Nu selecteer ik het eerste vlak. Ik selecteer de Follow Me tool. En klik op het vlak van de tweede cirkel. Voilà, tot zover, dank je.